Wibo Ockels a aceitar o desafio do primeiro-ministro Mike Eman para ajudar a acelerar a visão e missão para chegar a uma Aruba totalmente sustentável na 2020. A missão aqui a começar o trajeto hasta histórico de Boto Ecolution. Ela cruza Atlântico usando força de viento e energia alternativa. Fim de ano passado, Wibo Ockels a salir voor Scheveningen navegando Ecolution, boto completamente autônomo que aplica tecnologia energético inovativo. Tecnologia para usar força de viento para propulsão e para generar eletricidade. O cruce transatlântico é viaje de coragem, pero indudablemente a dependência de instalação de Ecolution a do capitão e sua tripulação é confiança necessário. A problemática de energia está podendo nos enfocar no método novo de energia sustentável, não unicamente para uso doméstico, mas também recreativo, maneira de caso que barco Ecolution. Dentro de pouco, a experiência do projeto Ecolution lo vira conhecido para o mundo. Ex-astronauta Wibo Ockels está querendo percorrer para nos mundo. Pensei, a missão de uma Aruba 100% sustentável para 2020 está quadra com seu interesse também. Als je met dit schip midden op de oceaan bent, dan voel je heel goed dat dit schip is jouw overleven. Het is jouw eiland. Je kan niet ergens anders zijn. Je moet het voor elkaar hebben. En die gedachte is ook de gedachte van Aruba. Er is maar één Aruba. En om ervoor te zorgen dat in de toekomst Aruba nog net zo mooi of nog mooier is als nu, moet je het voor elkaar hebben. Kan je het niet maar laten wegglijden. En je moet dus, net zoals zeg, met duurzaam betekent goed zorgen voor de toekomst. Goed zorgen voor de toekomst van Aruba. Ik heb voor de kinderen een patch laten maken. Die patch daar staat op, bovenop astronaut. Onderop staat Spaceship Earth. Ik wil de mensen laten voelen dat wat ze hier hebben, dat voor hun overleven is. Dat is niet vanzelf. Daar moet je goed voor zorgen. En dan pas heb je het in de toekomst, ben je ook blij. Como isla chiquito, Aruba tem 30 megawatt de capacidade instalar produzir para energia de viento. Essa aqui é uma terceira parte de nossa demanda total. O governo está mostrando acercamento ambicioso para expandir essa aqui com 30 megawatt extra através de 2 parques de molina de viento. Mister añadir nessa aqui algo mais que 3 megawatt adicional, resultado de parque de energia solar do aeroporto. Essa aqui é elemento relevante de ruta para uma Aruba sustentável para 2020. Pero, Mister mira 2020 como uma opção real? De plannen voor windenergie die zijn op zich goed volgens schema, want nu hebben jullie het windpark en volgend jaar komt het nieuwe windpark, dus net besloten. Hè? En met die 2 windparken heb je toch al een derde van jullie energie. Dan komt de rest die gaat met zonnepanelen. En dat zal een proces zijn wat misschien toch ook wel vrij snel kan gaan. Dus ik vind 2020 best wel een reële optie. Moeilijker is het vervoer, het verkeer. Want eigenlijk zou je alle auto's elektrisch willen hebben. En dat is nog een beetje lastig. Maar ja, je weet het nooit. Als je nu niet die kant op gaat, dan kom je er niet. En ik weet zeker dat als we nu die kant op gaan, dat misschien uiteindelijk het allemaal een beetje anders wordt. Maar in ieder geval ben je er dan. Ockels junto com Gerard Dijkstra, da co-desenhador de Ecolution. Barco de vela autônomo para lo que está aspecto de energia, pero no mesmo momento com caráter rígido e inovativo de aspecto de generação de energia e navegação. E boto tem sistema particular de vela que está fazendo a navegação mais eficiente. Ecolution heeft een heel bijzonder zeilsysteem. Hè? We hebben 2 masten, die zijn precies hetzelfde, met 2 grote gieken. En het eerste wat bijzonder is dat de masten verder niet aan het schip vastzitten.
Maar hier is een groot lager. En de mast kan dus samen met de giek vrij ronddraaien. En ik kan het een beetje laten zien. Want hier wordt de giek mee vastgehouden. Dus als ik dit nou pak en ik trek naar achteren, dan draait. Kijk maar, ik kan dus helemaal draaien zo. En dat betekent dat wij het zeil altijd precies goed op de wind kunnen zetten. Als het schip die kant op gaat en de wind komt daar vandaan, dan gaat het zeil helemaal zo staan. Nu komt de wind een beetje daar vandaan, nu zie je dat het zeil die kant op wil gaan. Dat heeft een voordeel, want je bent veel efficiënter. En het is ook veel makkelijker, want als we het zeil ingezet hebben, het grootzeil hier en de fok daar, dan hoef je niks anders meer te doen dan alleen achter de schoot aan te trekken. Aspecto na di seguridad ta predominada em barco prototipo aqui, pero para professor Ockels eta representa un sistema que ta permite goza de tour tranquilidade de la mar, viento y naturaleza. Het is een veilig systeem, want als het op een gegeven moment te hard waait, kan je altijd de schoot losgooien. En het is ook een systeem waarbij je geen haast hebt. Dus als wij met z'n tweeën hier aan boord zijn en we willen het zeil maken, dan kan je gewoon het schip laten varen in dezelfde richting. En dan kan je voor beginnen, schoot los, draait in de wind, kan de zeilen hijsen, trek het aan. Ik loop naar achteren, ik pak een kop koffie. Als de koffie op is, dan denk ik, oké, nu ga ik met de achterste mast. Ik heb geen haast. En een normaal zeilschip, zoals die andere zeilschepen, die moeten met hun neus in de wind, zeil omhoog en dan pas kan je weer door. Dus die hebben wel haast. Heb ik. Después de 76 dias de viaje, Ecolution a 30 waf de Oranjestad. Hubo Ockels a bin assistir governo ribe caminda de sostenibilidad para 2020. E éxito de trayecto transatlántico ta debi indudablemente na algum elemento de estructura de boto y su diseño, que ta mantiene estabilidad de navegación. Dit schip heeft 2 masten. Sowieso vanuit veiligheid. We hebben bij de overtocht wel meegemaakt dat we een probleem hebben met het zeil, met 1 mast. Hindert niks, we varen op de andere mast. Maar er is een tweede reden. Dat als wij met 1 mast zouden werken, zou het een hele hoge mast worden. En dan heeft het schip meer stabiliteit nodig. Heeft een diepe kiel nodig. En met die diepe kiel kunnen wij hier de haven niet in. Dus dit schip haalt zijn stabiliteit uit de romp en uit alle accu's die in de romp zitten. Die zijn zwaar en daar de stabiliteit. Maar daarom moet je 2 masten hebben. El aspecto más innovativo de Ecolution es la aplicación de tecnología de energía alternativo riba un barco de vela. Aquí por distinguir una relación inseparable entre viento y uso de energía. Agua tabira e fuerza para traer el propeller nang que te genera corriente equivalente de uso de 5 viviendas. En kijk, de wind die stuwt dit schip voort, vanwege de zeilen. Dus dan gaat het schip door het water heen, typische snelheid 15 km per uur. Ofwel, het water stroomt het schip voorbij. En we hebben onder in het schip hebben we 2 zulke grote propellers. En die gaan net als windmolens door de wind, gaan deze propellers door het water draaien. En dat draaien van die propellers, die drijven dan een dynamo aan. En met die dynamo hebben we energie. En het leuke is, we hebben te veel energie. We hebben zoveel energie, kan je niet op. We kunnen van alles doen. Water maken, warm water in de boiler, koken, koffie zetten, noem maar op. Het kan allemaal. Als wij gewoon zeilen, dan wekken wij 5 kilowatt op. Als de wind hard wordt, dan gaat het naar 10 kilowatt. En 5 kilowatt, dat zijn 5 Arubaanse huishoudens. Zoveel energie. Además de una estructura para hacer uso eficiente de vela na de Ecolution, el propio mast nang ta muestra un diseño según tecnología de vanguardia para estimular máximo eficiencia de navegación. Wat ook heel bijzonder is in dit schip, dit zijn koolstofmasten.
En het zijn de masten met de hoogste technologie van de wereld. Maar de vorm van de mast is een vleugel. En deze masten die kunnen ook draaien. Draaien ten opzichte van de giek, zodat de mast samen met het zeil een hele mooie vleugelvorm heeft. En dat zorgt ervoor dat we heel efficiënt zijn. Ik heb een voorbeeld, dan hebben we maar 8 knopen wind. Dat is windkracht 3. Heel weinig. En dan lopen we zelf 6 knopen door het water. Als we 14, 15 knopen wind hebben, dan lopen we tussen 8 en 9 knopen door het water. Dus dat komt omdat we zo'n ontzettend mooie vleugels hebben. Het zijn gewoon 2 grote vleugels die het maken. Dit stuk van de mast moet heel erg sterk zijn. Want normaal heeft een zeilboot stagen aan de boot zelf. Om als de mast op zee wordt gedrukt door het zeil, om dan de kracht op het schip uit te oefenen. Dat hebben wij niet. Dus hier, dit stuk, daar is de wand, is zo dik koolstof. Dus de dikste koolstof wat je kan vinden. En alle krachten kan dus op deze mast vastgehouden worden. Met hier een heel groot lager, die dan de kracht op dit, en dit zit aan het schip vast. A conversión de energía convencional para energía renovable está un desarrollo que está entusiasma gobierno. El entusiasmo de gabinete Eyman para que energía alternativa tiene fundamento de el deseo de querer garantizar una economía responsable, sostenible y pagable. Ora Ecolution a cruza Atlántico como voto de vela autónomo e la comunicar 2 partes de reino y a enfatizar un tipo de punto de unión entre Europa y parte caribense de reino. Hasta de Saki por mira cierto simbolismo. De gateway naar Zuid-Amerika en Europa. Ik denk dat de minister-president hele mooie ideeën daarover heeft. Een van de ideeën die mij heel erg aanspreekt, is dat als Europeanen werken in Zuid-Amerika, dat ze misschien hun families hier willen laten wonen. Kan ik me helemaal voorstellen. Ik denk dat het allemaal afhangt van hoe wordt Aruba een bijzonder eiland. Kijk, Aruba die gaat nu een bijzonder eiland worden door duurzaamheid. En als het dan één keer dat bijzondere eiland is, dan wordt het ook makkelijker om als speciale gateway te dienen. Want om als gateway te dienen moet je ook iets speciaals hebben. En daarom eerst het eiland speciaal maken en dan komt het andere ook. Dat denk ik. O cruce transatlántico de Ecolution, mostrando a perseverancia para surpasar todo mal tempo, que muestra simbólicamente que una isla 100% sostenible está posible.